Dit loert kan manje net zoals meesten wend binnen om 12 uur, maar een liedskotje later. Dit smeert de vraag op wat er aan de hand wie. Sommige mensen denken dat de test om 12 uur elke maand dat automatisch inprogrammeerd zit in de computer. Maar het wordt altijd handmatig dienen. Want als er echt wat aan de hand is, dan wordt ik vanuit de meldkamer handmatig de sirene onzet. Daarom nog wordt ik elke maand bij de test. Ja, soms kent wijze dat de centralist nog even ergens oors met een incident bijvoorbeeld dwaande weer. En dan komt het een paar minuten later. Komt wel eens vaker voor. Nou, dat weer echt het geval. Maar op gewoon plakken gier de sirene hielendal net al. We merken wel dat soms een sirene het net docht. Ze hebben onderhoud nodig. Nou, dat doen wij nou. Dat toch kent wordt wijze dat een sirene het net doet. Als dat ze is, nou, dan kun je op uw website een formulier invullen en dan testen we dat meteen. Ja, we zetten altijd allerlei middelen in. Een alert zetten we in. Maar ook andere middelen. Als het mat geen hulpverleners hoe het warm bij Del om mensen te wassen. Bij elk incident zorgen we wat nodig is en die middelen zetten we dan ook in. Als het on het demissionaire kabinet leidt, is het eind 2024 ooral met het loftalarm. De plan binnen om oer te stappen op het digitale NL Alert, omdat dit meer mensen bereiken zoeken. Maar de meningen op stritten hoe het afschaffen van het loftalarm binnen verdeeld. Maakt het mij op zich net zo vol uit. Maar ik denk als mensen net een smartphone hadden, dat ze dat wel prettig vinden dat ze nog een luchtalarm krijgen. Nou, maar beide bleven. Ja, lijkt me beter. Want? Dat is duidelijk. Toch? En dan gaat ik oefenen bleven. Ja. Voor oudere mensen die hebben geen smartphone natuurlijk. En dan kan het altijd naar jaren dat er wat is. Gewoon beide doen, ja. Maar de rekening houdt mij ook hoor. En als iedereen net een mobiel had, maar we toch oren bezig waarschuwen. Ik had zo'n telefoontje. Ik ben rens in de 80, maar dat telefoontje en ik willen geen vrienden. En zo ben er meer. Sommige mensen die jouwen om van ja, we vinden het toch heel belangrijk dat die sirene bleef. Want die jerven overal. Nou, dat laatste klopt net, want de sirene had net een 100% bereik. Een sirene zit in plakken met 1000 of meer inwoners. Nou, in Friesland hebben we natuurlijk genoeg gebieden waar zoveel mensen net waaien. En daar is die sirene dan ook net of maar heel slecht te jaren. Ja, dat is eigenlijk waarom we altijd meerdere middelen inzetten als het nodig is. Maar mensen reageren daar wel op, ja. Nevens de veiligheidsregio is NL Alert wel een handig middel om mensen te waarschuwen. NL Alert, het bereik daarvan is wel heel botan aan. Bij de laatste test in juni had 93% van de mensen in Nederland ouder dan 12 had de NL Alert krijgen. En we vregen ik altijd, als je een NL Alert krijgt, waar krijg je dan ook de mensen om die hinnen? Zorg even om die hinnen of er ook mensen binnen die misschien geen telefoon hebben, die wat extra hulp nodig hebben, dat ze slechte been binnen bijgelijks. Dus help ik een oor. Dat is altijd de oproep die we daarbij doen.